AOC en we gaan dus een project kinderen van Friesland. En naast me zit Linda. En Linda wil wel even wat vertellen wat ze dus weekend gaat doen. Ja, en dinsdag zijn we naar de ziekenrij geweest. Ja, wat had ze doen? Nou, we hadden allemaal heusjes bekeken en zo. Ze waren eigenlijk best wel klein. Ja. En hij heeft speeltjes doen. Stel erin of zo. Ja, ik stel het nog. Nee, nou, hartstikke leuk. En wat heeft nog meer deze week gedaan? Als ik super lekker maken? Ja. Vind je ze lekker? Nee, voor mij was het nog haar. Oh, ja, maar chocolade met iets gebeurd, hè? Ja, maar die van mij was echt heel hard. Oké. En vind je het wel leuk, zo'n project? Ja, wel. Ja? Friesland is het toch wel een beetje leuk? Ja, wel. Nou, ik ga het niet mee. Ja. Dus ik zei zo, nou, wat hoor ik hier? Oh.